Bist u een hamster worden? Nee, dit. Oh, doe past even op een hamsters. Dat denk ik. Zit er daarin? Ja, Ilda past even op een hamsters. Wilst met de kooi weer even een keer maken. Dat maakt alle partijen. Ik wil net dat ik ze roek. Dus dat wordt beheegd als je daar wil in. Nee, deze zit hierin. En dit is Gurbe. Zit Pieter hierin? Pieter. Oh ja. Hoi Pieter, goeiedag. Alles goed? Hallo. Zo, je moet er nou naartoe. Nee, verstapt hem. Zo. Daar komt Gurbe hoor. Hi Gurbie. Hallo. Even drinken. Hey, moet wel oppassen, hè? Je gaat er vooruit. Tja, en daar maakt Ildo erbij, want dan naai is uit. Nou ja, deze, hè, die horen net. Ja, met mijn plank dit skimmatje, dan ze weer in hun eigen hak. Er zit ergens een lek in het hak, had ik het idee. Want er lijkt een hoekje met saarsel. Dus, maar ik ga even zien dat ik het wat beter dicht krijgen kan of zo. Nou ja, dat was het net hoor, het is maar saarsel.